Nou, we zijn hier in Amsterdam bij Capital C en we zijn op het Adformatie Media Diner. Het is de eerste keer dat we dit doen en we nemen eigenlijk de staat van de mediawereld door. Alle belangrijke stakeholders zijn hier. Nou, misschien niet allemaal, maar in ieder geval een select club. En daarmee nemen we eigenlijk alle belangrijke ontwikkelingen in het medialandschap door. We kijken even terug naar vorig jaar, maar vooral natuurlijk ook wat er gaat komen. En dat is nogal wat in de mediawereld. Volgens mij een heel goed event. Het mooie is als je de media bij elkaar brengt, dus niet alleen adverteerders, maar ook degene waar uiteindelijk de advertenties te zien zijn. Dus wat dat betreft, smaak naar meer. Mediamensen zijn praatjesmakers, ze zijn dus wel gezellige mensen. Ik ken eigenlijk heel weinig mensen. Wij zijn een jong bedrijf, dus wij moeten ons invechten. Maar het is een vrolijke wereld, hè, de mediawereld. Nou, we hebben uitgenodigd mensen van de publieke omroep, van de commerciële omroepen, maar ook de mediabureaus, exploitanten, creatieve bedrijven, ook productiepartijen, zodat eigenlijk iedereen die ertoe doet in de media of in ieder geval iets in te brengen heeft of te maken heeft of te inspireren, die hebben we hier aan tafel zitten. Ja, om hier met vakgenoten te zitten is natuurlijk heel belangrijk, want op die manier begrijpen wij ook hoe vakgenoten denken en hoe mediabureaus denken, hoe adverteerders denken, wat belangrijk is. Dat kunnen wij natuurlijk ook meenemen in op de wijze waarop wij en content produceren en aan de andere kant hoe wij ook content distribueren. En dat is natuurlijk het allerbelangrijkste, hoe komt het bij de klant terecht? Want daar doet de adverteerder het voor. Dat was geweldig en ik denk dat er een nieuwe traditie geboren is. Het was helemaal fantastisch. Ik ben heel blij dat wij aan de tafel zaten. Wij zaten aan een hele gezellige tafel. Hele leuke uitnodiging. Ja, ik zat naast mensen uit de overheid, de nieuwe NPO-baas en mensen van het ministerie zelfs. En Victor. Dus dan heb je Amsterdamse media, straatgorilla zou ik maar zeggen, naast keurige ambtenaren. Dat is wel een interessante doorsnede van de mediawereld. Iedereen was er. Je had erbij moeten zijn.